dankjewel. Maar met zoiets is het moeilijker, want dan moet je zijkanten gelijk uitkomen, hè? 10 jaar geleden, toen wilde Geertrui een breicafé oprichten. En toen was er weinig animo in het bestuur van de vrouwen van nu. En ik dacht, ach, waarom niet? Laat ik meedoen. En nou, we zijn dus een heel goed team gebleken. Geertrui is echt een creatieve duizenpoot. En ik hou van organiseren. Dus wij vullen elkaar heel goed aan. Dit is dus ook met 2 kleuren gedaan, maar niet zonder meer streepjes. Maar om en om een steek van de ene kleur en de andere kleur. We geven het nog wel even door. Dat staat ook heel leuk. Nou, dat lijkt me nou zo gezellig. Dat iedereen daar leuk bezig is en contact heeft. En we breien voor een goed doel. Dat je samen wat maakt. Dat leek me leuk. Nou, het is geslaagd, hè? Ja. Ik bereid natuurlijk meer als Jen. Want je praat mee, hè? Alle nijtjes om je te weten. Nou, het is eigenlijk heel praten en praten, we breiden het vol. Wie zorgen er naar uit dat het weer een tongetje aan is? Om een 14 dagen hebben we dan, hè? Maar dat zullen we echt naar uit. Ja, maar net om breidje jaren krijgt, maar... Ja, alles wel. Gezelligheid, hè? Het kwijkelen. Ja, nou die zei van ik wil weer onderbetten. En dan werd er weer in zeggen, oh ik krijg zoveel te klein kind. Nou, zo praten hebben we dan, hè? Ja, dat is mooi. Zo willen we wat bij. Ja, zo willen we heel wat bij. En dan was de best alleen. Dan was die van meidje. Of het van die oude granuusmeisje achter de graan. Ja, maar dat is een Die mag net achter de kraan. Nee, maar dan is het net. Want dan ben je wat nergens. Nee. Ik ben 94 hier, maar ik doe alles nog zelf. En ik ben met de fietsclub, ik fiets altijd. Zijn heb ik nou 40 kilometer fiets. Dus op een gewone fiets, hè? Net op een elektrische. Nee, op een gewone fiets. Ja, ja. Wij noemen ons ook bewust breicafé en niet breiklub. Want bij een breicafé daar kan iedereen zomaar binnenlopen en meedoen, wol gaan brengen, een kopje koffie drinken, weggaan of blijven. Het is ook wel veel dat je elkaar inspireert, hè? Kijk bij elkaar, wat doe jij en hoe doe ik? En deze mevrouw komt heel vaak langs. En Joke? Ja. Ik mag niks zeggen, dan is ze in de war. Ik deze trui gezien en ik denk, nou, die wil ik wel weer eens breien. Dus ik ga hier naar het winkeltje in Hardergrijp. Ik zei, nou, ik heb zoveel jaar niet gebreid, hè? Minstens 50 jaar niet. Ja. Maar ik moet natuurlijk te vaak terugkomen, want ik wist bepaalde steken gewoon helemaal niet meer. Of ze vielen eraf. En toen hadden ze er denk ik genoeg van. En toen zeiden ze, weet je wat? Je bent bij het breicafé, daar wist ik helemaal van het bestaan niet af. Daar ben je van harte welkom, ga daar maar heen. Dus toen ben ik vorig jaar hier gestart. Nienke, hoeveel bezorgen had Tombol met brood? Nou, dat weet ik niet, dat kan ik net te zeggen. Eentje in de mijn en een Ja, merkje. dat komt erop dat de jongens al je grijze zakken nog hebben. Nou, en dan had ze je binnen en dan krijgen ze een PRP. En bij Sinterklaas krijgen ze een PRP. Dus dan weet je wel wat ik te doen ga. Dan heb ik het er ook. Ik ga tegenast op een fietszaken eruit. Ja. Ja, dan maak ik eruit die met mij gaan en dan even op een bankje zitten.